landelijke politiediensten bij Overbetuwe op de Rijksweg A50. Surveillanten Sander en Peter hebben de bestuurder van deze Honda Civic in het vizier, die rechts inhaalt over de uitvoegstrook om zijn voertuig daar even zo vrolijk weer tussen te drukken zonder de richtingaanwijzer te gebruiken. En daar blijft het niet bij, want even verderop rijdt de bestuurder lukraak over deze doorgetrokken streep. Kijk, hoe ik het zo meteen verderop oplos, want vanzelf gooit hij hem ertussen. Voelt hij wat of zo? Het is wel anders in één keer. Oh, pas, want... Zie je dat? Ben je vreemd? Waar had hij dan de vijf nog gehad? Ik zei, nee, nee. Ja, dat zou wel logisch zijn, ja. Ja, misschien wel, maar de logica is bij deze bestuurder ver te zoeken, want hij rijdt van hot naar her. De surveillanten hebben genoeg gezien en spreken de man aan op zijn merkwaardige rijgedrag. Heer, goedemiddag. Mijn naam is Kuipers Kaper, de verkeerspolitie. Mag ik voor uw rijwijze even inzagen? Hij staat niet op de handrem, hoor. Ik zie naar achter rollen zo meteen. Ik ga u uitnodigen bij onze auto om even wat beelden aan te gaan zien. Goedemiddag. Sander Kunneman, als u de deur even dicht doet, kunt u de zonnebril even afzetten. Want, u komt hier zo direct, komt u hier oprijden. En dan zien we hier het eerste bord al. Wordt aangegeven, als u rechtdoor wilt, moet u de overrijbaan oprijden. Gaat u niet hier doorrijden. Bord kent u, neem ik aan. Mm. Ja? Bord kent u of niet? Ja. Dan laat ik de beeld even lopen. Hier komt u aanrijden. Met mij vele anderen, maar dat hoeft het. Ik moet natuurlijk niet te zeggen. Voor mij reden twee vrachtwagens die het ook deden. Nee, het gaat erom. Ik ben met u bezig. Ik ben niet met andere mensen. Nee, ik ben met u bezig. Nee, ja? Ik snap het allemaal. Ik zeg het ook alleen maar. Ik wil het ook even kwijt. Jij wil ook wat kwijt. Op een gegeven moment zien we ook dat u gas bijgeeft en dat u gaat veranderen van rijstrook. Als u verandert van rijstrook, moet u richting aangeven. Doet u niet. U zet hem er gewoon tussen. Als u bij de kassa staat, gaat u ook niet de hele rij voorbij en gaat vooraan staan. Zo moet u dit hier ook zien. Ook als u invoegt, moet u dat, het beter dat u dat stapgevoets kan doen, of stapgewijs kan doen. Dat is dat u zo gaat en dan weer zo. Wat u doet, u steekt hem één keer door. De kans dat u dan hier een auto mist, is dan veel groter, omdat u de hoek van uw spiegel verandert. Ik heb dus goed gekeken, hoor. Ja, ik geef dat gewoon aan. Maar zo is het door u ook geleerd dat u zo gaat. U gaat niet in één keer van één rijstrook naar de hele andere kant van de rijbaan. U krijgt een bekeuring voor de doorgetrokken streep. Daar krijgt u een bekeuring voor. En wat is de verklaring waarom u dat doet? Ik was eerst van plan om naar Elst te gaan. Toen op een gegeven moment dacht ik van nee, dat doe ik straks wel. Ja, dat is de verklaring. Mag dat? Ja, u mag verklaren wat u wil. Maar weet je wat het is? U mag verklaren. U bent in Nederland, dus u mag verklaren. Ik weet gewoon hoe het is. Alles wat wij zeggen, u stelt zo'n vraag en alles wat wij zeggen is een smoes of een stomme opmerking. Dus ja, dan geef je een eerlijk antwoord en dan wordt dat toch weer gezien als nee, nee, helemaal niet. Ik heb liever dat u gewoon een eerlijk antwoord geeft dan dat u een... Ik heb dus al een keer wat gehad met de politie, dat je voor de meervoudige rechtkamer komt, dat je onschuldig veroordeeld wordt. En dan is het gewoon wat de politie zegt is de waarheid. Dus dan kun je lullen wat je wil. Ja. Dan heb je een lullige advocaat die je op een of andere manier niet redt of zo, weet je wel. En dan word je daar veroordeeld voor iets wat je niet gedaan hebt. Ja. En dat is niet leuk. En daarom staat er nou een sterretje achter mijn naam. Ja. Tot 2010. Ja. Ja, maar even voor de duidelijkheid. We zijn hier met een verkeersovertreding bezig. En u pleegt gewoon een overtreding. Dat ja, is toch duidelijk dat u... Precies wat ik gedaan heb. Ja, oké. Nee. Daar gaat het niet om. Nee, ja. Ik ga dat helemaal niet tegenspreken. Oké. Nee. Nou, dat is dan duidelijk dan. Ja? Alleen u moet proberen om situaties te scheiden. Want ik had al een eigen. Ik had het gevoel toen u bij mij in de auto kwam zitten dat u ook al een beetje zo had van. Ik ben even niet meer zo. Ik had vroeger altijd wel respect voor politie. Maar toen ze me zo genaaid hadden, toen had ik echt zoiets van jeetje. Ik kan daar dus helemaal niks aan doen. Hè? We zijn hier mee met over. Probeer dan. Kwijt. Ja, oké, dat is prima. Maar probeer gewoon mensen ook met respect te behandelen. Dan krijg je ook een stukje respect terug. Ik denk dat het gewoon heel duidelijk is. Ik was even heel stil. Ja, oké. Nou, duidelijk. Bekeuring, €90. Oh. U krijgt de acceptkaart thuisgestuurd. Als u de bekeuring betaalt, is het afgehandeld. Ondanks de bekeuring wens ik toch nog een prettige dag verder. Ja. Deze bestuurder heeft weinig vertrouwen in de rechtsstaat, maar hij rijdt toch echt zelf over de doorgetrokken streep. De boete bedraagt €90.